dan? Een bonnetje. Die wil ik niet kwijtraken. Nou, dit is mijn 1992 of 93, weet ik niet precies. E36-318IS. Sedan. Yes. Dat is een belangrijk detail. Nou, dat is een top exemplaar. Ja. Mint condition. Ja. Wit geleverd. Origineel. Niet. Ja, het staat ook hier binnenin, hè, bij de motor staat het. Oh ja, nou. Origineel wit. Katlelijke Angel Eyes die helemaal naar de tering zijn omdat ze helemaal, weet ik veel wat, lip die Renault Laguna lip die los aan het laten is. Ik heb de bumperbak weggehaald, omdat het scheelt weer gewicht. Ja, gerolde wielkasten, want dat is echte drifters. Ja. En echte de fitment stancers, is wel nodig. Ja, deze fitment, daar moet je niet naar kijken. Ja, want nee, nee, daarvoor moet gerold zijn. Ja, wel. Dit ziet echt achterlijk. Even kijken. We hebben deze fucking dikke tuning Remus einddemper die ik nou helemaal verkoold heb. Ja, helemaal zwart geworden. Ja. En dit exemplaar heeft geen roest. Zoals je kan zien, deze koets is helemaal roestvrij. Is prachtig. Helemaal prachtig. Roestvrij. Ja, dit laten we achterwege. Ja, origineel wit. Origineel, origineel. Ja. Het is een diesel. Ja. 318 IS. Ja. Auw. Stomme prikkels. Wel echte... prikkels. Wel echte M-contourvel. Ja. Daar ben ik legit trots op. Ja, die zijn wel echt wel vet. Ja. Hij is nu nog open diff, maar er gaat verandering in komen. Want wij hebben hier een heuse gelast diff. Die ik niet met de hand kan draaien. Ah. Mooie Canon air filter. Ja. Yep. We hebben die lelijke de Remus demper eronder zitten, maar die gaat vervangen worden door een stukje RVS. Yes, prachtig. Dus M-zakker, M-diffuser, echt alles. Uiteraard hebben we de stickers en alles. Alles, dit is prachtig. Deze 30 Kings, die is gewoon heel goed. Second half van die, ja. Die sowieso. Je moet nog meer woningstickers laten maken eigenlijk. Ja. Er zit hier nog niet eentje op. En wat we in het interieur hebben, leren kuifstoeltjes. Dankzij de heuse dikke timpen. En een M-stuurtje. Nou, M-tech-stuurtje. Weet ik niet zeker trouwens. Dus fact-check me niet daarop. Ik heb het gewoon gehoord dat het een soort M-tech-dingetje is. Houten pookje. En pookspeling van hier tot Tokio. Dit is één. Oh, zo. Dit is nog steeds één. Oh. Dit is er. Zo. Ja, dat is wel erger dan de Peugeot. Ja, en dit is neutraal. Zo. Mijn klokje staat op tijd, daar ben ik echt heel trots op. Ja. En mijn koets heeft bijna 300.000 gelopen. Zo. Alleen de motor is een keertje vervangen, dus dat is allemaal anders. Maar de pixels zijn nog niet, die doen het nog allemaal. Alles doet het, alles. Ja. Zelfs mijn raam. Die hebben we niet. Die doet het ook. Die doet het gewoon. Die doet het. Die doet het. Dat zeggen. Hij doet het gewoon. Ja, hij doet het. En deze doet het ook. Ja, dat doet het ook. Oh, dan moet je aan je doen. De achterbank was ook van leer. Die hebben we weggehaald. Ja. De deurkaarten zaten weer toen ik hem had nog allemaal in. Ja. Mooi subwoofertje. Zeker. En die komt er ook nog een keertje in. Dan wordt ooit nog een installvideo. Yes. Dus daar moet je op letten. Kijk onder de motorkap. Oh. Ja. Kijk, dikke 318. Origineel. Origineel. Wit geleverd. Dit is allemaal origineel. Origineel wit geleverd, echt waar. Zeker, zeker. En dit is leeg. Die was leeg. En dit raakt langzaam zeker ook leeg. Ja. En, maar het is wel een dubbele nokkaas. Ja, het is wel een dubbele nokkaas. En alles is eigenlijk kapot aan het gaan. Behalve het blok zelf. Behalve het blok zelf. Maar alles eromheen heeft er niet veel zin meer. Oh, je mooie kentekentjes. Yes. Japanse kentekentjes. Voor de rest zit hij op een TE-technisch schroefzetje. Die rondom helemaal omlaag is. Maar ik vind hem achter echt nog niet laag genoeg, dus die steldelen gaan er nog uit. Maar goed, zonder stationair klep. Dit is hoe die klinkt. Hij is uit. Ah. Hij is nou dood. Is hij weer leeg? Hij is leeg. Ah. Pech gehad. Anders knip ik dat andere stukje erin. Ja, dan stop je nog maar clipjes in. Ik vind het wel lekker klinken. Ja.
een beetje half over. Maar goed, dat was ongeveer mijn 318 IS. Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden hebben. Ik zie jullie in de volgende video. Bro. Bro.